een hele goede morgen. Welkom bij de Hengstenkeuring 2017 van het KFPS. Waar we zo dadelijk om 9:30 exact beginnen met de tweede bezichtiging Hengsten. Hele spannende dag, belangrijke dag voor de toekomst van het KFPS. Hier moeten de juiste beslissingen genomen worden door onze ervaren juryleden. Zij zullen de hengsten hier voor de tweede maal aanschouwen, nadat ze eind vorig jaar hun eerste opwachting hebben gemaakt in Drachten. Vanavond natuurlijk vaderpaard, de Frisian Proms. Geweldig evenement. Evenement wat ook morgenavond zal plaatsvinden. Maar het is bijna zover. Hier hebben we met z'n allen naartoe geleefd. De jaarlijkse hengstenkeuring van het KFPS gaat weer beginnen. A warm welcome, ladies and gentlemen, to all of you. There's a translation service also this year available. For further information about the translation service, please go to the desk of the KFPS. We kunnen ook übersetzen in Duits. In Engels kan het vertaald worden en in het Duits. En daar is een service voor beschikbaar. Meer informatie dus bij het secretariaat van het KFPS. Het is bijna zover. Team in de kooi op volle sterkte. En de hengsten ingedeeld in groep 1, rubriek 1. Vindt u vanaf bladzijde 28 in de catalogus. Jury van de hengstenkeuring bestaat uit Harry Draaier, Art Itens, Ja Boersma uit Oudega en Frankie Jespers uit Teteringen. Zij zullen de jonge hengsten hier beoordelen. We beginnen zo dadelijk met groep 1. De nummers 1, 2, 18, 21, 23, 24, 29, 31 en 33. Het is 9:30. We gaan van start. Hengstenkeuring KFPS 2017, bezichtiging nummer 2, second inspection. We beginnen, dames en heren, met catalogus nummer 1. Number 1 in the arena. Nummer 1, le numero 1. Jan Lenure Macraal is de naam. Hengst geboren in 2011. Een zoon van Jasper 366. In de moederlijn Volkert. W. Laremans. In België de fokker. En de eigenaar BF Westerhuis in Brussel, België. De laatste stokmaten, dames en heren, die vindt u ook op het scherm weergegeven. Hengsten zijn al een keer gemeten. In de catalogus staat hij op een stokmaat van 1,63. Maar is inmiddels weer een centimeter gegroeid. 1,64. Maar al die gegevens zijn ook op het beeldscherm te vinden.
Nou, dames en heren, het begin is er. Dat was de eerste hengst, ook onder nummer 1 vermeld in de catalogus. In de catalogus natuurlijk alle informatie over de hengsten te vinden. Het geldt voor het hele programma de komende 3 dagen. Catalogus te koop bij de entree hier van de hal of bij de stand van het KFPS. Vervolgen met nummer 2. Next stallion will be the number 2 out of the catalog. Nummer 2, de nummer 2. Keijen. Keijen is geboren eveneens in 2011. En is een zoon van Dries 421. Uit een stermerrie van Feitse. Gefokt bij KOH van Dalen en mevrouw W. van Dalen Slot in Wittelte. En eigenaar P. Okkema in Witmarsum. Keijen, nummer 2. En dat was nummer 2 uit de catalogus. We gaan door met nummer 18. Nummer 18, nummer 18. Nummer 8 zijn de nummer 18, Rinse H. Geboren in 2013. Zoon van Norbert 444.
gefokt werden de kroonmerrie van de hengst Velle en de fokker-eigenaar WHP Hendricks in Reuzel. In dit geval de stokmaat ongewijzigd 1,70 meter, 1,70 meter, 1,70 meter. Het is een al spannende dag voor fokkers-eigenaren, dames en heren. Deze tweede bezichtiging van de jonge hengsten. De hengstenkeuring van het KFPS. We gaan door met nummer 21. Nummer 21. Nummer 21. 21. Nummer 21. Piet van Kettlingwier. Een zoon van Reinder 452. Gefokt uit de kroon Sportberry van de hengst Sape. De fokkers J&M Klimstra in Westergeest en de eigenaren T.J. Bosma in Kollemerswaag en J&M Klimstra te Westergeest. Hengst is geboren in 2013.
Hengstekeuring gaat verder met nummer 23. Nummer 23. Nummer 23. 23. Le nummer 23. Rinus. Hengst van de jaargang 2013. Zoon van Sipke 450. Gefokt uit een stermerrie van Riepke 321. H. Sigma in Morweg, Kloostershow. Dat is Oost-Friesland, Duitsland, is de fokker. Eigenaar J.J. van der Meulen in Broek Noord. Stokmaat ongewijzigd gebleven 1,67. 1 meter 67, 1,67. En dan, dames en heren, begroeten we de hengst onder nummer 24. Nummer 24 is binnen. Nummer 24, 24, le nummer 24, Sake. Ook geboren in 2013. Vader eveneens Sipke 450. Moeder een ster sportmerrie van Jasper. Dezelfde fokker als bij het voorgaande paard. De heer Sigma in Morweg in Duitsland. En de eigenaar is AAM Douche in Leiden. Stokmaat, ook vandaag weer gebleken, 1,66 meter. 1 meter 66, 1 meter 66. Nummer 24, Sake.
Volgende hengst nummer 29. Nummer 29 is binnen. Nummer 29. 29. Le nummer 29. Sake van de Marne. Geboren in 2013. Zoon van Tjalle 454. Moeder stermerrie van Jasper. Fokker-eigenaar D. van Voeken in Bolsward. Stokmaat hetzelfde gebleven. 1,67 meter, 1,67 meter en 67.
En dan, dames en heren, nummer 31 uit uw catalogus. Nummer 31 is binnen. Nummer 31, 31, le nummer 31, Ringers van het Tjonger. Hengst van de jaargang 2013, zoon van Timon, 456. Gefokt in een stermerrie van Sape. De fokkers J. Veldman en A.L. Meekma in Donkerbroek. En de eigenaar komt uit Duitsland, Sebastian Schiller. Stokmaat niet gewijzigd, 1,69, 1 meter 69, 1,69. De laatste in deze groep, dames en heren, is nummer 33. Last one in this group, number 33, 33, 33, Riklov. Ook een hengst geboren in 2013,
Wilmer 461 de vader. Moeder Esther Merrie van Velle. De fokker B. Visser Soeboer in Waagsens. En de eigenaar A. Minkema in Rottevalle. Nummer 33. Stokmaat ongewijzigd 1,65. 1 meter 65. 1 meter 65. Nou mensen, zeer innoverende, boeiende en spannende momenten. Dit waren de hengsten ingedeeld in de eerste groep op deze hengstenkeuring van het KFPS. En zo dadelijk de uitslag van groep 1. Welke hengsten gaan morgen nog een keer een opwachting maken in de derde bezichtiging? We gaan het zo dadelijk allemaal meemaken. Leden van de hengstenkeuringcommissie gaan hun positie innemen in de kooi. En wij wachten op de uitslag.
Laatste kritische blik van de juryleden. De voorzitter van de jury, de heer Harry Draaier, zal zo dadelijk, dames en heren, de uitslag bekendmaken van groep 1. Jo, ja. Ja. Goedemorgen, dames en heren. Op onze eerste dag, oftewel op de dag van de eerste bezichtiging. We hebben de eerste groep gehad. We hopen dat we een succesvolle dag met elkaar mogen hebben. Dat we er flink op in elk geval een aantal goede hengsten kunnen aanwijzen, in elk geval voor de volgende bezichtiging. We beginnen even met nummer 1. Dat is een hengst die een mooie voorhand heeft. Zou iets sterker in het middenstuk kunnen. Het is een hengst die wel gemakkelijk beweegt. En ook een hele makkelijke manier van galopperen heeft. Maar zou in zijn geheel wat meer hengstuitdrukking kunnen hebben. En het achterbeen, die mist wat snelheid. Die zou wat directer onder het lichaam geplaatst kunnen worden. Zou ook wat meer over de rug kunnen gaan. Drukt de rug wat maar beneden. Gaat dus niet mee naar de volgende ronde. Nummer 2 gaat mee naar de volgende ronde. Nummer 18 gaat mee naar de volgende ronde. Nummer 21, grote hengst. Ook een langgelijnde hengst, goed van type in zijn beweging. Dan zouden we graag wat meer souplesse willen zien. En ook wat dat het achterbeen wat direct onder de middel geplaatst kan worden. Zou ook wat meer schoudervrijheid en souplesse willen hebben. Gaat niet mee naar de volgende ronde. Dan komt bij nummer 23. Een hengst die mooi in type staat. Mooie bovenlijn heeft, ook een mooi kruisvorm. De galop zou hij wat meer lichaamsgebruik en wat meer techniek kunnen laten zien. En in zijn manier van draven zouden we graag ook wat meer snelheid in het achterbeen willen zien. Waardoor het achterbeen ook nog meer ondertreedt. Zouden ook graag wat meer schoudervrijheid willen tonen. Stapt verder met mooie ruimte, gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 24 gaat mee naar de volgende ronde. Nummer 29 gaat mee naar de volgende ronde. We komen bij nummer 31. Een hengst die royaal in type staat. Iets neerwaarts gebouwd. Ook het middenstuk zouden we ietsje sterker willen zien. Zijn manier van beweging vinden we dat hij het achterbeen ook wat meer direct onder het lichaam kan plaatsen. Ook wat meer snelheid. Het achterbeen komt wat van ver en vermissen ook het nodige lichaamsgebruik. Drukt de rug wat naar beneden in zijn manier van bewegen. Gaat niet naar de volgende ronde. Dan komen we bij nummer 33. Paard met een mooie voorhand, ook iets gezonken in het middenstuk. Ook zijn manier van bewegen zouden we graag wat directer onder het lichaam geplaatst achterbeen willen zien. Heeft veel schoudervrijheid, ook een goed ritme. Drukt ook de rug te veel naar beneden in zijn manier van beweging. Gaat niet mee naar de volgende ronde.
En tot zover, dames en heren, de uitslag van de eerste groep. Gelukwensen voor de 4 fokkers en eigenaren van de hengsten die een ronde verder gaan. En dat zijn